Dit zijn de 17-jarige Kimberly en Daphne. Tot een paar dagen geleden dronken zij geregeld een zoet wit wijntje. Maar dat mag nu niet meer. Hoe vaak dronken jullie voor 1 januari? Ja, bijna elk weekend wel een drankje. En de ene keer wat meer dan de andere keer. En gewoon op verjaardagen altijd. Ja, het was eigenlijk gewoon normaal om wat te drinken. Ja, toen nog wel. Nu dus niet meer. Maar hoe streng wordt er eigenlijk gecontroleerd? AT5 nam de proef op de som. Zouden wij misschien mogen bestellen? Wat doe jij? Zoetwitwijn? Ja, doe maar. Mogen we zoetwitwijn? Ja. Dank u wel. Nou, proost. Nou, dat ging vrij soepel, of niet? Ja, dat ging heel soepel. We vroegen om een wijntje en die man deed eigenlijk helemaal niet moeilijk. Bij het eerste café wordt er dus niet om legitimatie gevraagd. Door naar nummer 2. Mogen we 2 zoetwitwijn? Ja, dankjewel. Ook hier wordt helemaal niks gevraagd. Net als bij de derde. Hallo, mag 2 zoetwitwijn alsjeblieft? Dankjewel. Nou, proost weer dan maar. Proost op 2 zoetwitwijn. De vierde. Mogen wij misschien 2 zoetwitwijn? Ik heb geen zoetwitwijn. Droge wittewijn en pips. Ja, dat is ook prima. Doe maar. Ja, oké. Okay. En bij de vijfde. Mogen we 2 zoetwitwijn? Nee, die hebben we niet. Droog? Zeker, ja. Oké. Had jij verwacht dat het zo makkelijk zou gaan? Nee, totaal niet. Ik had wel verwacht dat we smoesjes moeten gaan verzinnen. Ja, maar ik mocht het toch eerst ook? Een week geleden mocht ik toch ook? Nou, totaal niet. Dus nu elk weekend uit in Amsterdam? Ja. Nou ja, eigenlijk wel. Het is toch geen probleem. Nou, we hebben ons plekje weer gevonden, dus. Niemand van het barpersoneel of de café-eigenaren wilde voor onze camera reageren.